training gevolgd, emotional intelligence. Wat dat voor mij betekent in mijn dagelijkse leven, zoals werk als privé. Iets dat me enorm aansprak is self-regulation. Bij self-regulation heb ik iets dat me enorm aansprak was hoe reframe your words. En dat heeft meer te maken met het positieve zien in alles dat je doet. Je bent vaak geneigd direct te kijken naar wat kan fout gaan en waarom ga je je doel niet kunnen bereiken. Emotional intelligence leert je eigenlijk het positieve te zien in alles. Je bent al eenmaal zo, je doet het al jaren. Het is heel moeilijk om nu die shift te maken, maar je krijgt wel genoeg tools. En enkel daarvan zijn: doe iets waarvan je houdt. Luister naar muziek. Ga voetballen, ga sporten. De power pose is een hele bekende. Als je naar de supermarkt kijkt en zo, in de manier staat. Als je dat doet, en dan straal je een beetje macht en I'm in control. En dat helpt, dat geeft je een confidence boost. Aan het werk, meestal als je samen projecten doet, ik zit in de sales distributie, en dan ben je vaker in teamverband dingen doen. En dan helpt dat je, waar je voor iets zou zeggen van, nou dit gaat gewoon niet werken, maar we kunnen voor iets aan te beginnen. Heb je nu wel begrip voor wat je collega zegt en je probeert te begrijpen waarom die persoon dat zegt. En dan uiteindelijk een middenweg te vinden, zodat we het toch kunnen uitvoeren.